haar archieven zien bij AT5. Films uit de studententijd van later bekend geworden regisseurs die toen al opvielen. Ik heb je ook een paar kakkerlakken. Wat? Kakkerlakken. Zijn er veel kakkerlakken? Ja. Genoeg. Ja, ik weet het. We doen altijd ons beste. Vooral de relaties houden altijd wat vrij. Heb je vriendjes? Ja. Maar je nodigt ze niet hier uit. Waarom niet? Ik kan ze dit gewoon niet laten zien of zo. Ik kan ze niet, deze gewoon niet laten zien. Bent u op zoek naar een door en door betrouwbare occasion? Kijk dan eens op fortamsterdam.com. Daar vindt u ruim 100 scherp geprijsde A1-occasions. Met foto's in diverse prijsklassen. Stuk voor stuk streng geselecteerd, uitstekend onderhouden en geprepareerd voor jarenlang rijplezier. Onze verkopers kunnen u alles vertellen over de uitgebreide garantie- en financieringsmogelijkheden. Boek nu een vrijblijvende proefrit op fortamsterdam.com of kom langs op de Arena Autoboulevard of op Autoboulevard Westpoort. Hoe ik wil wonen? Mijn ideale woning heeft een ruime slaapkamer. Goede badkamer. Werkkamer. Prettige woonkamer. Tegen een betaalbare prijs. Kijk, zo wil ik wonen. Wilt u ook zo wonen? Zowonen.nl. U wilt fit en uitgerust aan de dag beginnen? Dan is het belangrijk om de kwaliteit van uw nachtrust goed in de gaten te houden. Alping stelt alles in het werk om te zorgen dat u iedere nacht heerlijk slaapt. Daar heeft u niet alleen 's nachts voordeel van, maar vooral ook overdag. Alping Nights. Better days. U vindt het bij Oost Slaapcomfort. Sinds 1935 trendsetters in slaapdesign. Nieuw Kempering. Buitengewoon wonen in Zuidoost. Een rustige wijk in metropool Amsterdam. Een wijk waar ruimte ruimte krijgt. Wilt u ook zo wonen? Zowonen.nl. Hang jij jouw jas hierop? Basisschool Ruparé wordt met extra steun van de overheid een topschool. Met zorg- en welzijnsvoorzieningen voor de buurt. En zoekt daarom excellente leerkrachten en interne begeleiders. Kijk voor meer informatie op ruparé.nl. Annette loopt weer rechtop. Haar ouders kunnen de protheses en de revalidatie die ze nodig heeft na een verkeersongeluk niet betalen. Dankzij de steun die ze krijgt, gelooft ze nu weer in haar toekomst. Het Lilianenfonds helpt kinderen met een handicap in ontwikkelingslanden. Heel concreet, rechtstreeks. Geef om dit kind. Cavalia. Een betoverend spektakel met meer dan 50 magnifieke paarden en 35 topartiesten. Wegens overweldigend succes. 10.000 extra kaarten nu in de verkoop. Verlengd tot en met 3 juni. Reserveer vandaag nog 0900 300 5000. Straks het AT5 Nieuws. Nu eerst 50 jaar Filmacademie.
Wat gebeurt er als er hier brand uitbreekt? Kijk bijvoorbeeld, als er brand beneden, bij de benedenetage zou uitbreken, dan zou het heel erg moeilijk worden. Dus kunnen zelf doden vallen. Want bijvoorbeeld, dus die pand is zelf, het pand waar we nou zitten, hè? Het is een oude pand, snap je? Het bestaat nou alleen maar van oude rotte houten. Dus het gaat gewoon heel snel gebeuren. Snap je? Dus, we zijn met 20 mensen ongeveer hier, kinderen en zo. En we hebben geen uitgang, eigenlijk, een branduitgang. Wat we hebben is een klein luikje waar we naar buiten moeten met ons allen. En dat gaat heel erg moeilijk zijn. Voor die hele etage hier, hoeveel vraagt die man? Voor de hele etage? Voor die zolderetage hier? Nou, bijna 1200 gulden zowat. Per maand. Voor die 3 kamertjes. Dus het is wel belachelijk, maar zo gaat het, hè. En bijvoorbeeld, kijk maar daar op het plafond. Hierboven woonden nog ratten. En daar heb je een gat helemaal boven in die hoek daar. En daar komen ze eruit om boodschappen hier te halen. En ja, daar heb je nog een gat beneden. En sommige van hun gaan misschien met de lift of zo, gaan ze daaruit. Om ook boodschappen te halen, maar daar heb ik een valletje voor ze gezet. Waar gaat het dan? Kom maar, ik. Naar tweeën. Breng het. Nou, het is zo dat ik was zelf bang, weet je, om iets tegen die man te beginnen. En ten tweede, ja, wist ik ook niet wat ik moest doen. Waarom was je bang om iets te beginnen? Nou, ja, kijk, het is zo dat ik
eigenlijk nergens anders kan intrekken of die man mij bijvoorbeeld eruit zou gooien. Want hij is echt een moeilijke man. Snap je? Dus ik dacht altijd van, zeg maar, ik ga naar de gemeente of ergens anders. En ik krijg dat te horen. Nou, dan word ik eruit gegooid. En dan kan ik nergens naartoe. En daarvoor was ik het meest bang. Om je wachten. Oh, jullie gaan lang altijd op mij wachten. Nee, man. Elke stukje vlees. Als een vlees met respect gehad. Nee, want bonjo. Zet voor mij, man. Voor mij moet je zetten, toch? Niet kom ik een stukje vlees, niet? Kom, maar die waar ga je zitten dan? Kijk wel of er een stukje over is. Dus. Ja, laat Kitty. Dat ding van jou was niet gekeken. Er is nog een kleine stoel van Kitty, toch? Pak het. Geef mij die kleine stoel, hè? Nee. Je bent toch laag, hoger? Oh, is waar. Nou, is er geen ruimte, moet ik aan Anders daar wel, hoor. Blijf hier zitten. Dan moet ik maar op bed zitten eten van elkaar tafel. In de nacht. Kijk, hier zitten. Nee, god. Kom zitten. Lekker, hè? Een pilsje liever. Ja, dat is wat de heren. Doe je mee? Nee, ik doe meer. Oh. Doe je mee? Inawani. Lucia, waar zijn die kinderen? Waar zijn die kinderen? Ze zijn echt blij dat ik zo meteen gaan eten. Het duurt lang. Ik hoe laat het al is. En toen op het laatst kwam hij weer met een soort, zei hij van ja, ik ga mijn dochtertje nou voor die badkamer zetten. En met een schaaltje en dan moeten we gulden betalen voordat we kunnen gaan douchen. Nou en toen dachten we van nee, dat wordt te gek hè. Dus toen zijn we gewoon erover gaan praten met dus al die bewoners dan. En toen zijn we met ons allen in actie gekomen en zo. Zijn we bij een gemeente geweest en zo. Wij hebben in de eerste plaats geconstateerd dat het een illegaal geëxploiteerde pension was. Het is zo dat over het algemeen is geconstateerd dat bouwkundig nogal wat haken en ogen aan zitten. Installatietechnisch, wat wij graag zouden willen, wat ontbreekt. Verder hebben wij uiteindelijk geconcludeerd dat we het moesten honoreren met een code 3. Wat zoveel betekent dat wij het brandgevaarlijk vinden. En waaraan we het advies moeten verbinden dat het dan ook onmiddellijk gesloten moet worden. Ik vind dat er niet zonder meer gezegd kan worden dat er sprake is van een noodsituatie in de pensions in Amsterdam. Er zijn allerlei pensions in Amsterdam, veel die te wensen overlaten, een kleiner aantal wat in orde is. Een noodsituatie geeft het gevoel dat alle pensions de mensen in de meest erbarmelijke, verschrikkelijke omstandigheden leven. Dat is niet het geval, gelukkig is dat niet het geval. Dat wil niet zeggen dat er niet in een heleboel pensions dingen veel te wensen overlaten en nodig verbeterd moeten worden. Ik vind dat je wel over een noodsituatie kunt spreken als je het over pensions hebt die gesloten moeten worden. Dat zijn de pensions waarvan brandweer of andere diensten hebben gezegd, die zijn gevaarlijk, die zijn onhygiënisch, die moeten sowieso zo snel mogelijk worden gesloten. Nou, als dat eenmaal vaststaat, naar het oordeel van deze deskundigen, dan is elke dag dat mensen daar langer moeten zitten, is in feite een soort noodsituatie. Nou, de brandweer die heeft dit pand volledig afgekeurd, brandgevaarlijk dus. En dat is al een jaar geleden dat is dus gebeurd. Nou, en tot nu toe hebben we nooit meer wat gehoord van de gemeente. Het probleem dat als je de zaak tracht op te lossen, je daar gehoor voor moet vinden bij allerlei andere ambtelijke instanties, bij het gemeentebestuur zelf. En dat is een ongelooflijk moeizaam en wat ik al zeg frustrerend proces.
Voor pension Hegeltje is een definitieve vergunning van kracht. Die is eind 76 verleend. Dat betekent dat aan de meeste eisen wordt voldaan. Wij hebben geen rapporten ontvangen van onze diensten dat er in het Hegeltje iets mis zou zijn. Kijk, wij zijn hier mensen die op het stadhuis werken. Dat is geen regel dat de mensen die dit werk doen, die de vergunningen moeten voorbereiden, dat die op stap gaan. Enkele keer komt het wel eens voor. Er is geen rapport. Daarom moet ik aannemen dat er niet iets echt mis is. Ja, ik heb op het ogenblik niet veel vrij. Ik heb een paar kamers vrij, maar dat zijn allemaal kleine 4 persoons die ik dus normaal voor 2 personen verhuur. Maar we zouden, als die mensen er zelf genoegen mee nemen, die moeten dat wel zelf komen zien, die mensen onder kunnen brengen op zo'n kamer, totdat er een grotere woongelegenheid vrijkomt. Ja, u weet het, we doen altijd ons best, hè. Voor alle relaties houden we altijd wat vrij. Dit is dus een kamer die goedgekeurd is voor 4 personen en waar ik dus die mevrouw met haar 2 kinderen en de baby onder wil brengen. En meestal adviseer ik ze dus om hoe ze de bedden zetten met de hoop dat de ruimte die erover blijft, dat is natuurlijk hier weinig. Dan zet ik daar een eenpersoonsbed neer en daarnaast een kinderledikantje. Dan dacht ik daar een eenpersoonsbed en daar een eenpersoonsbed en dan die kasten naar deze muur toe. En een eettafel hier in het midden met de stoelen eromheen. En dan daar een clubje bij de gevelkachel en daar een club. Ik vind dat als er mensen een slaapkamer hebben en ze moeten de hele dag op die slaapkamer zijn, dan zie je dus dat de mensen onderling ruzie krijgen, omdat ze in een beperkte ruimte als het ware opgesloten zitten. Sinds dat we een recreatiezaal hebben, dat de mensen dus beneden kunnen dammen en schaken en kaartje leggen en dat soort dingen meer. Dan hoeven ze niet allemaal op de kamers te blijven. Wat vindt u van het gemeentelijk pensioenbeleid? Dat is een moeilijke vraag natuurlijk voor mij. Ik heb een heleboel mensen van de gemeente en ik weet niet wat de gemeente hoort te doen en wat de gemeente niet hoort te doen. Ik doe voor mijn geweten doe ik gewoon wat ik nodig vind. Ik vind het gewoon nodig om die mensen een deel van leven te geven, als het even kan. U heeft met uw bewoners te doen? Ja. En de bewoners hebben met mij te doen, dat mag je vragen. Hoe vind je het om hier te wonen met al je broertjes en zusjes? Het is wel klein. Met hoeveel zijn jullie hier? 8. Hoeveel kinderen slapen hier? 7 kinderen. Nee, zij slaapt bij mijn moeder. Dus het is 6 hierin. 6 kinderen? Ja, en mijn broeder zit hier, dus het is 5. Hij komt alleen weekend thuis. Kan je je huiswerk maken? Nee, hierin niet. Waarom? Het is zo klein en je kan geen huiswerk maken, want zij maken zoveel lawaai. Je kan niet leren. Als je leert moet je alleen zijn, om te concentreren en zo. Heb je vriendjes? Ja. Maar je nodigt ze niet hier uit. Nee. Waarom niet?
Ja, ik kan ze dit gebouw niet laten zien of zo. Ik kan ze deze gebouw niet laten zien. Waarom? Want hun hebben zo'n mooi gebouw, mooie huizen zo. Maar als ze hun deze gebouw zien, dan gaan ze stomme grappen maken en zo. Wat? Wat? Wat voor grappen? Nou. Nou, bijvoorbeeld, jullie hebben een klein huis of zo. Zoiets. Je schaamt je. Ja. Jacqueline. Laat ik oppassen. Wat is dat? Ja, het water van die kraan binnen van die bak loopt hier in de badkamer. Hier heb je ook een paar kakkerlakken. Wat? Kakkerlakken. Zijn er veel kakkerlakken? Ja. Genoeg. Oh, hoezo? Wel, s'avonds wanneer je bijvoorbeeld in de keuken gaat om wat te eten, dan zie je, wanneer je het licht aandoet, zie je zoveel kakkerlakken rondlopen. Nou, ik heb er wel geen last van. Maar kakkerlakken zijn vervelende beesten en zo. Spuiten ze hier? Ja. Ze spuiten wel eens, maar toch blijven de kakkerlakken komen. Maar ik denk dat de spuit nog werkt, want bijna elke dag vind je dode kakkerlakken hierin. Is die pijp verstopt, die afvoer? Dat weet ik niet. Dat zeiden ze, dat het verstopt is. Waarom? Wat is die dweil hier? Hier omdat het de water naar beneden lekt. En het lekt soms ook van boven. Waarom wil je moeder niet op de film? Oh, ze wil geen ruzie met de mensen hier hebben. Dus daarom wil ze niet hier komen in de film. Ze wil geen problemen. Nee, ze wil geen problemen hebben. Wie betaalt de huur aan Hageman? De sociale zaken. Hoeveel? En de 3000. Ik vind 3000 veel voor deze 2 kamers. Ik ook. Want voor een bedrag van ongeveer 700 kan je een goede flat krijgen. In de Bijlmer of zo. Maar voor 3000 kan je wel een erg goede gebouw krijgen. Niet deze. Het is wel erg klein voor een bedrag van 3000. Hoe werkt die 13 gulden regeling? Die 13 gulden regeling, dat is dus zoals er een gezin bij ons geplaatst wordt door een of andere welzijnsvereniging. Dan gaan die mensen met een briefje van ons naar de sociale dienst toe. Dan krijgen wij een aanmeldingsformulier voor. En dan wordt er te zijner tijd een bevestiging gestuurd dat die mensen in huis zijn. À 13 gulden en 15 centen per dag per persoon. Op zich is het inderdaad correct te stellen dat de sociale dienst per jaar een grote som geld van pensioenhouders betaalt voor het onderbrengen van een aantal mensen. Dat klopt, ja. Hoeveel geld is dat per jaar? Dat zal
door de bank genomen toch wel tegen de 8 miljoen per jaar lopen, wat daarmee gemoeid is. Alleen u stelt dus dat het dus in te kleine kamers is. Dat is natuurlijk ook een van de dingen waar veel problemen over bestaan. Maar daar wil ik dus wel bij zeggen dat de oppervlakte, dus het aantal vierkante meters die per mensen dus op een gegeven moment minimaal noodzakelijk is, op dit moment toch nog wel vastgesteld is door de gemeente Amsterdam. En dat daar dus men zich aan moet houden. Dus dat het niet zo kan zijn dat het alleen maar volstampen is van een heel aantal mensen op een heel klein kamertje, et cetera, zonder normen. Dat is dus niet correct. Nee, maar toch gebeurt het. Dat zal voor zover wij daar inzicht in hebben, in de pensions dus, waar ook via de gemeentelijke sociale dienst het geld naartoe gaat, daar kennen wij niet de situatie dat er echt te veel mensen, dus meer mensen als norm toestaat, gehuisvest worden. Nee, dat is niet zo. Duizenden guldens voor een kamertje. Daar huur je 2 flats voor. Dat klopt. Dat is een eenvoudige rekensom en die is eigenlijk ook correct. Alleen, daar kan ik dus dit op zeggen, dat het gewoon binnen de bijstandswet die oplossing voor dit probleem niet mogelijk is, omdat het ook het totale huisvestingsbeleid zou doorkruisen. Hoe werkt die bijstandsregeling? Voor de enkelingen bedoelt u? Iedere enkeling die RWW heeft, die houdt 1004 gulden per maand over. En de mensen van de WWV die krijgen dus 70% van wat ze het laatst verdiend hebben. En dan heb je ook nog mensen die in de WW zitten, die bij ons zijn. En die krijgen 80% van wat ze het laatst verdiend hebben. De meeste van de mensen die wij in huis hebben, die laten voor het gemak hun geld bij mij komen, omdat ze dan niet met die cheque naar het postkantoor hoeven. Want dan kunnen ze, zo gauw als ze de specificatie krijgen, kunnen ze bij mij geld komen halen. Hoe is dat ooit afgesproken, die bijstandsregeling? Dat geld, die uitkeringen op uw rekening overgemaakt wordt? Nou, daar hoeft geen afspraak voor te zijn. Iedereen die ergens in huis is, bij Prinshof of bij het Leger des Heils of waar ook, en die dus van zichzelf weet dat hij niet met zijn geld om kan gaan, die gaat daar naartoe met een machtiging. En dan zegt hij, wilt u mijn geld overmaken op dat en dat nummer? En dan komt het geld automatisch daar. En omdat er bij ons veel mensen naar die sociale dienst zijn gelopen met het verzoek om het geld op mijn rekening te storten, heeft het afdelingscentrum, dus waar wij onder vallen, gezegd, u hoeft ze alleen nog maar te vertellen. Die mensen moeten alleen maar aan mijzelf dan vertellen. Dan hoeven ze geen speciale machtiging meer mee, want dat geeft een boel administratie. Anders leg ik het even uit hoor, geef je maar even naar mij. Luister, ik weet wat het is. Dit is week nummer 25. Ja. Maar dit heb ik niks meer van 25, ik bedoel 21. Was hem schuldig was. Heb je 25 wel gehad? Nee. Nou, even zien. Deze week is, vorige week was 25 toch? Heb je vorige week wel gehad? Ja, tuurlijk. Werkloos zijn totaal bij. Toen had ik het 219 5 dagen. 294 gulden. Kijk, verrekening voorschot, 216 gulden 40 cent. En wanneer heb je dat gehad, dat voorschot? In de tijd dat je hier bij ons was, die 2 keer 416? Nee. Toen ik hier was, had ik 450 gekregen, 430. Ja. En ik had nooit meer, niks meer gekregen. Net de Kasper. Hou dat papier bij je en ga een ding dan met wat ik weer, met René mee. En dan met de Vries mee, met Douwe mee, ja. En dan geef ik je nou 50 gulden. Dan kun jij het weekend doorkomen. Waar moet ik nou met de Vries? Nou moet je alleen maar geld aanpakken en wegwezen. Denk er ook niet naar de vreemde vrouwen, want dan ben je het zo kwijt. Nee. Maar nou kan ik niet. Zie je dan. Ja. Zo. Nee, maar kan ik toch niet meer kan je vanavond Kijk, dan hoort dat dus. Zeg meneer De Hoop, kan je vanavond Ken ik ook. even. Ja, hoeveel? 62.
Maar wat bedoelen ze? Dit is, welke week is dat dan? Meteen, ja. Dus het is zo willen ze me in de war brengen. Ze zeggen zomaar 2016. Nooit had ik 2016 gekregen. Ja, binnen? Ja, je bent nog niet aan de beurt. Daar straks. Ik zou helemaal niet verhuizen vandaag hoor. Nee, je mag. Dat moeten we even met je vriend en met jou bespreken straks, ja? Als jullie in de beurt zijn, ja? Neem even wat te drinken voor van. Zeggen we tegen wat je weer Ramon dat jullie beneden moeten komen straks staan en neem je wat te drinken, dan laat ik je wel roepen, ja? Wij betalen 1,35. Ja, joh. Zo goed, joh. Dankjewel, jongen. Ja hoor, dat mag. Ja, maar dat kan niet, want al die tijd heb ik geen geld gekregen. Nou ja, je krijgt je achterstand nog wel betaald, maar dat heeft met je voorschot niks te maken. Nee. Dat zijn twee verschillende dingen. Je krijgt straks Maar dus... hoe kunnen ze met deze week niet betalen en ze zitten onverschillen? Dat is natuurlijk niet goed, dat ben ik met je eens, maar dit is bureaucratisch wel goed. Administratief is het goed, maar menselijk niet. Hè? Hoe ziet u de toekomst? En wat voor de toekomst? Hoe bedoel je voor de pensioenbedrijven of voor de mensen? Voor beide. Voor de pensioenbedrijven moet er nog heel wat afgekletst worden voordat het zover is dat het voor de mensen goed wordt. Want voor die is het nog niet goed. En dat ligt dus voor een boel aan de gemeente. De gemeente die moet met de pensioenhouders een gesprek hebben met degene die willen. En degene die niet willen, die komen dan vanzelf wel. Als degene die willen. Gaan, of wie? Wat? Buitenom gaan. Ja, gaat toch, gaat toch. Dat zal ook de enige manier zijn met goed vinden met elkaar, om het voor elkaar te krijgen. Het beleid van de gemeente is, van de gemeenteraad en BNW, dat wanneer een pension gesloten moet worden, omdat het niet deugt, dat de mensen die erin zitten, opvang moet worden aangeboden. Opvang in de vorm van huizen, woningen, zelfstandige woningen, wanneer ze urgent zijn. En aan de beurt zijn, zij dat ze met een zekere voorrang wel worden geholpen boven bepaalde andere categorieën van urgenten. Het zij wanneer ze nog niet urgent zijn in een gemeentelijk opvangpand. Het aantal opvangpanden in deze gemeente is niet zo groot. Er is wel voor vele miljoenen zijn er panden aangekocht, maar het aantal plaatsen daarin is toch beperkt. Het aantal woningen in deze stad, dat zal geen verrassing zijn, is althans het aantal beschikbare woningen, met name voor de wat kleinere huishoudens, daar gaat het ook vaak om, is gering. We hebben niet voor niets zo'n enorme woningnood in deze stad. Dat betekent dat je niet anders kunt doen, hoe kwalijk dat ook is, maar maar accepteren dat mensen in brandgevaarlijke panden zitten voor enige tijd. En er wordt gekeken inderdaad naar wat is het brandgevaarlijk. Er zijn brandgevaarlijkheid en onaanvaardbaarheid zijn in verschillende categorieën. Nou, wat allergevaarlijk is, allerslechtste is
Blijf je laat op straat? Ja, als ik vrij ben. Ga ik naar de discotheek met vriendjes. Tot hoe laat ga je naar de discotheek? Van 12 uur tot 4 uur. 'S'nachts. En dan? En dan als we klaar zijn gaan we naar huis. Hè. 4 uur 's nachts? Ja. En hoe kom jij in die discotheek? Nou kijk, die vriendjes die zijn groot. En dan zeg ik van, deze is mijn broer. Dan mag ik erin. En dan denken ze dat hij mijn broer is, hij is groot. Hij wordt bij mij, dus ik mag erin met mijn broer. Wie vind je leuk in het café van het Hekeltje? Ja. Tante Anna en Joop en meneer Hageman. Meneer Hageman? Ja. Waarom? Nou, die geeft meestal vrij spel. Vrij spel voor wat? Voor de flipperkast om te spelen. En wie vind je niet leuk? Nou, meneer Rosenberg. Want een keer was ik met een glas water. Dus, en mijn oom die kwam van achter en die maakte mij bang. Dus ik liet die glas water op zijn kop vallen. En toen zei ik kom beneden en zo. Toen begon hij te schreeuwen van rot op en zo, rot naar je eigen land en zo. En dan gaat hij uitschelden. Van rot naar je eigen land en zo. Maar ik vind het gewoon discrimineren, want als we naar ons land komen zeggen we ook niet van ga naar Nederland terug. Zeggen ze dat vaker, rot op naar je eigen land? Op school ook. Ook in het Hekeltje. En dat vind je niet zo leuk? Nee, dat vind ik niet zo leuk. Pirata Center. Pirateiro. Io parlo. Hoje no cara. Legal, vou falar, né? Você compra nem coisa. Vai para tua.